Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems. Uit Roggel komt butenredner Ger Frenke in de butencup. Zesvoudig Limburgs butenkampioen. De laatste keer in 2012 en de allereerste keer al in 1983. En we kregen van hem een debuut van zijn kampioenschap uit 1995. Meestal bekend als de Zaten, maar officieel dit de laatste hij ik niet mogen hebben. Uit Roggel, Ger Frenke, veel plezier. Ken ik nog niet gewoon? Dat ik me zo belabberd voel. Dat komt... God, ja, wie komt er over? Oh ja, dat komt door de gulpener. Die loog door weer een ridder tegen een linjeboom. Ik zeg, wikse dich met die. Toen brulde hij wie een leeuw. Ik zeg, brand je het hertog Jan. Ja, goed, heb ik nog mijn ziekenhuis gelegen. Heb ik nog met in het ziekenhuis gelegen. In Heerlen. Op de afdeling VIM. Vakmanschap is meesterschap. Want dokter Grols, die zei het nog tegen mij. Drinkstig? Ik zeg, als het toevallig gaat open op scheer. Tjoe, wat was dat een misselijke vent, zegt de dokter. De smerige nutte geutenpoetser waren. Ja, en een ruk weer een joelbak, hè. Maar er was gisteren nog met zijn hondje aan het wandelen, want hij een hele paard een hond, want de hond gaat het gaat boven de stert zitten. Jong, zei er, ik kan dich niet onderzoeken door de drank. Ik zeg, dan kom ik morgen terug als de nuchter is. Du moest drinken, zei er met mate. Ik zeg, dat heb ik geprobeerd, maar die zoepen nog helder als ik. Wat een smerige vriendje, die zoeken me alles op wat ik zo tegen, om de smerige vettige dokter dat er is. Ik nog een heel helemaal met geldje, wat een smerige vettige eigen. Hups, die was in het ziekenhuis gelegen, zei er. Ik zeg, jawel, voor wat, zei er. Ik zeg, voor €300 per dag. Nee, zei er, wat had ze? Ik zeg, €200. Nee, zei er, wat mankeert er aan? Ook allemaal naar terug uit het ziekenhuis? Ben voorzichtig met die aanbijen, hè. Heb ze inwendige of uitwendige? Inwendig is treurdrom en wermooi. Nee, maar jij gewoon wie te loog in een lange weg, wie te loog in een lange weg, jij gewoon wie te loog in een lange weg. Wie te laag, hè. Toen kwam de zuster nog de kamer op. En toen zei ze nog tegen mij, graad, zei ze, ik kom 3 keer per dag met de pan. Zeg, moet ik dan nog zelf koken hier? Dat worden nog van die rotte, smerige beginen worden dat. Van die nonnen. Want die stingen allebei op non-actief. Want dat worden er 200 in kap. En dan was er één bij, zegt jij, zo'n achterwerk, zo gaat. Bron een knienskooi. Maar volgens mij zo de knieën nog erin, hè.
Ik zeg, zuster. Ik zeg, ik ben stervenskrank. 4 minuten later kwamen ze terug met meneer Bestoer. Graag jong, zei ze, we komen die bedenen, jong. Ik zeg, dan dood mij maar gebraaide erpelen met spruutjes. Heerlijk, die spruutjes van die dikke winterknoebelen. Je moest een flink het zout opdoen, dat ze dorst is te verrekken. Die lekker dikke vetse sproeten, dan moet de jongen in die pants te tervelen. Echt hoor, die smerige groen lommelen, eerlijk hoor. Dan moet ik achterin even de benen afdrieven. Hè. Lekker, die smerige groen. Echt hoor, die smerige sproeten van Super de Boer voor 1,98 de kilo. Echt hoor, van mijn vrouw, god, mijn vrouw. Mijn vrouw die kwam mij nog opzoeken. En die zei nog tegen mij, wat stoeverzwaars aan drank. Hij op Rabobolie en drank 6% op. Ik zeg, vrouw, hier heb ik 34 op. Werd een groot mannetje, jong, moest mij niet weglopen, moest ik bloot goed doen. Nou, ik denk, oh, die gaat kapot doen. Maar ik zeg nog tegen de vrouw. Ik zeg, liefde moet meer kapot dan alcohol goed kan maken. Ik zeg, wat dat betreft, pak ik er nog 2 vrouwen van 20 erbij. En dan mocht ik ook nog blijven. Want er werd alles te staan. Maar toen had ze de irritatiegrens bereikt. Dan springt ze zo uit haar vel. Wacht even, springt weer terug. Ja, dat is een raar gezicht. En dan gaat ze tekeer wie een brandweerauto die uitdrukt. Dood, dood, dood. Volgens mij zit er een oudmanskereltje die dezelfde vrouw hebben als ik, hè. Maar die dag, zeg, die is die uitgerukt. Toen kwamen ze mij uit de café halen. En dat is het ergste wat ze met kon maken. Nou zegt die rietje deur uit de charneren. Toen zei ze tegen mij, toen smerige soepkanus. Dat zegt de vettige jegermeister kon drinken, daar snap ik niks van. Hè. Ik zeg, vrouw, nu zuur zo is dat ik hier niet voor mijn plezier zit. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems.